wordt hij langer. Zodat je deze vorm. Ja, dat is goed. Goed zo, dat is goed. Dat daar is dun genoeg, daar heb je al... We kunnen toch met zo'n ding, met een spaak. We kunnen toch een spaak pakken of zo.
The rings are now in ferric chloride. Yeah! Woo wee woo wee! Ah!